Dag allemaal, ik heb mijn laatste twee dichtbundels mee. En het zijn geen bundels, het zijn twee bundellange gedichten. Ik ga eerst vier strofetjes uit Levenslust voorlezen. En dan spring ik een beetje rond in dit andere bundellange gedicht. En dat heet Aan tafels en dat is deze week verschenen. Lieve geachte gemeente, aanwezige erflaters, ijsscheider, handleidinglezers, vakantiepretboekers, gemiddelde in ieder uitgebreid onderzoek, ooggetroostplukkers, verbeteraars van antislipmatjes, aardperenwokkers, betogers in regen en wind en flexibele werkplekkenhaters met aangepast fraai competentieprofiel. Zeg prachtig, zeg prachtig, zeg lippen zijn prachtig, zeg middenvoetsbeentjes, zeg navel in al zijn verschijningen prachtig. Zeg dansende vingers zijn prachtig, zeg halskuiltje, zwevende ribben, zeg niet te vergeten de stemplooien prachtig, de stemspleet, zeg prachtige trillen ervan bij wie denkt dat in nieuwe omgevingen jarigen worden bezongen met langzaam ze leven. Langzaam de slakken op wegen en langzaam de fietsers die slakken ontwijken en langzaam de motregen fietsers begietend en langzaam de wolken hun dikte verliezend en langzaam als in een vertraagde opname dat naar elkaar toekomen, stilstaan en blijken te weten vanwege de blik van wie kijkt, naar wie kijkt, naar wie kijkt, naar wie kijkt. En nou die andere. Ik denk wie ik nabij wil hier aanwezig. Ben bezig hun gezichten te boetseren uit as en aarde. Geef hun van mijn bloed. Steek hen in wapperende kleren. Omkleed de butsen van hun dagen met dit nichegepraat dat mooi genoeg over veel lelijks gaat. Ik ben, nee, ik heb 70, waarin al die vergane jaren van klein en jong en middelbaar hun dansje doen met doe-het-zelf-vertroeteling, gezingzang van er kan nog veel. Ik ben heel heel en zacht en kippenkracht leidt wel mooi tot een ei. Ik ben geboren als een zij en God de God, wat een gedoe dat wie geboren als een zij met lijf dat alles kan, door heel de maatschappijen weggepraat achter wie man, door godsverhalen uit hun rib, maakt dat de katwijs en de olifant en de dolfijn die haar dolfijnenklit door vinnen van vriendinnen strelen laat. Wie vermoedde dat je ziek kan worden van omhelzen? Armen zwabberden in zomerbriesjes, aerosolen plakten aan de ellebogen, lippen achter hun coulissen en alleen de ogen lachten en dan openheid proberen met een grote pixeldichtheid. Mute, je staat op mute, wat, je staat op mute, zet eerst het praten aan. Wat, ik kan je niet verstaan, ik weet niet hoe dat moet, ik weet niet wat je zei. Ik zei je stond op mute, is het zo goed? Ja, je kunt iets zeggen nu, maar wat? Nou, dat je thuis op klantreis mag en daarna dringend wordt gevraagd te laten weten wat je van de service vond van 1 tot 10 of met een rijtje mondjes boos tot blij. Dat willoos wiegen toen, dat achter ruiten smachten naar de buitengeuren, naar dichtbij. Ja, het is allemaal echt één gedicht. Moest de bladzijde even vinden, maar het is eigenlijk één gedicht, hè, dus... Je hoeft pas te klappen als het klaar is. Mag wel hoor, maar ik heb maar 7 minuten. Hoe levens loopt terug te spoelen. Hoe broos herinnert lichtgewicht begin. Hoe leven nagespeeld op oude planken met souffleur. De voeten een verdieping lager. Kin ter hoogte van de vloer. Het fluisteren hoe bidden moest en danken. Hoe scherven weer teruggespoeld tot één geheel dat vloeibaars vast kan houden. Hoe als parfum zo vluchtig weer bewegingen herstelt. Verwachtingen weer bij elkaar geteld. Een stem bewaard als een sonate. Geen oordeel meer, geen ja maar jij. Het losgelatene dat aan bewaarde dingen kleeft. Gegeven om ze neer te zetten, te bewaken, te verplaatsen naar waar ochtendlicht van dagen. Aangestoken als een rode bosbrand er weer overscheert.
Kom binnen, trek je wolk uit. Hier zijn haken. Oh, ze willen wel klappen, ik hoor het. Wacht, ik doe het een beetje verderop. Weer raakt de dagelijkse oeverloos verwrongen. Waar woensdags nog een taart, een gaatje in je trui, een opdrachtje voor school, een lumineus idee en donderdags alleen het hoogst noodzakelijke mee naar ergens waar hier, waar daar hier heet en hier daar. Een koffer en een tas en thuis nog in een la, herinneringen klevend aan de dingen die er achterbleven met onzichtbaar DNA. Ze zijn gewoon die dingen, ja. Ze leveren niets op als ze in handen vallen van. Ze zijn betast, gekerst en er ontbreken kleine onderdelen, losgeraakt en weggerold. Ze horen bij wie wegrolt naar een heen waar wat gewone woorden waren, al meteen terugverlangen naar het vanzelfsprekend horen bij. Het niet in monden sterven. Als iemand langer had geleefd, als niet een virus, niet een egomaan nog net op tijd vermoord, als niet die massa als een moeder, niet die woorden in de wind, als net iets eerder zonder misverstand wat uit de diepte riep gehoord, als niet de oogst, als niet het hoge water, niet die storm met onverwachte kracht, als niet dat valse nieuws, dat onbehouwen onwaarachtigs, niet dat kind, als niet die in het lijf geraakte met een leven voor zich, niet dat web dat zich om, als niet dat onverschillige, gewillige, als niet de heb, als niet het. Hoe was de reis? Hoe lang denkt men te blijven? Is het ochtendlicht nog wat te veel? De nachtgordijnen liever dicht? Het wreed geplukte dons houdt eigen warmte vast en die van de ontbrekende erbij. De eerste bloesem is er weer, alsof er nooit iets niet. Las je dat ook? Dat die dolfijnenvrouwtjes met hun vin elkaars dolfijnen ding. En dat daar dus zit. Dolfijnen hebben zoiets nooit verzwegen of eraf gesneden of wat tot op heden nog bij. Trouwens, vissen hebben meer herinnering dan mensen dachten. Ik laat een dode zingen. Laat dat vastgelegde zingen los. Slinger dat zingen zo het raam uit. Kijk of iemand daar op straat de benen niet meer in bedwang. Zie dat er zoveel tassen zwaar, dat zoveel knieën knokig, dat het blaffen. Popelt u nog wel eens en gaat popelen u nog goed af? Ik denk wie ik nabij wil hier aanwezig. Ben bezig hun gezichten te boetseren uit as en aarde. Geef hun van mijn bloed. Steek hen in wapperende kleren. Omkleed de butsen van hun jaren. Op de vermolmende, hun poten met een kruipend kruid omrankte bankjes staan de onbekende namen in metalen plaatjes. En ze glimmen. En geen mens die erop zit, is daar alleen. We staan op lijsten zonder dat gezegd is waarop wordt gewacht. Er worden nog steeds engelen geplet, er is zoveel karaats op kleine sokkels. Dat liefdevolle klooien, dat warmbloedige gesukkel en dat naarstige getimmer, tot er toch weer tafels klaarstaan om aan thuis te komen. Stoelen eromheen voor wie er is en voor wie als afwezige aanwezig mogen zijn. Dank u voor het luisteren.